Tiisdeitejûn is het Safier. Het regioteam van de Frieske Wadden neemt het op zien SC Cambuur. De wedstrijd vindt plak op het sportcomplex van SC Koorts Tille en is een memoriam aan oud-voorzitter van de club, Rienk Waaksma. Ja, dat is prachtig. Ja, daar ben ik ook wel een beetje raar van, maar dat is gewoon mooi. En ik ben er heel blij mee dat we dit in stand houden kunnen melken. En iedereen zet zich er 100% voor in. En ik ben er wel heel trots op dat ik dit organiseer met mijn medebestuursleden. De laatste weekend hebben vrijwilligers keihard werken om alles voor elkaar te krijgen. We hebben juist eindelijk de meeste puntjes al op ijs zet. En het is goed dat je nog even een schemaatje, de laatste dingetjes, straks weer de catering komt nog met alle spul en de broodjes voor de spelers. En van alles wordt er, al je liedste dingetjes van medie, maar het meeste hebben we al in de macht. Om zo'n uren we het er uitrapen op Sportpark de Tille en naar Arin is er live muziek. We verwachten een prachtig publiek, hopelijk mooi waar en een hele goede sfeer. En we hebben al heel veel kaarten verkocht in de voorverkoop. We hebben heel veel kaarten, VIP-kaarten verkocht. Ja, ik denk dat er echt een prachtig mensen komen. Daar geven we wel van uit.